Tiffany, kom eh. Precies zo stil. Mysterie langs en mee man, het is zelfs. Au, wat moet je hier dan? Weet je hoe tof was je right? Hoe was je dag geweest? Mijn dag was vervelend geweest, zoals gewoonlijk, maar ja. Je liet je right, maar ook blij. Nee, alles is alright. Ik is alright. Het is die zo zeggen, niet streng. Ja. Cosa, ik kan hem niet ignoreren nog iets over Benjamin dood te maken. Ik heb iets voor jou, maar als ik is 100% zeker dat wat je wil doen. Ja, ik moet voor jou vragen. Zal dat werken? Ja, dat zal 100% werken, maar je moet net 1 teaspoon gebruiken. Een teaspoon. Hoe zei je? 1 teaspoon. Een teaspoon. Nagtafuni man yung sulang ni batra yo. Mag ginawa batra, mati ji besa di banagan ji sulang fat.